danken aan de burgemeester voor het beantwoorden van de vragen die nog bij iedereen leefden. Het is goed dat eens wordt uitgesproken in welke positie dat je je bevindt als burgemeester, voorzitter van de raad. En dat je tamelijk geïsoleerd moet handelen als je een taak wordt opgedragen waarbij geen gereedschap wordt gegeven. Goed dat ook de raad met betrekking tot uw handelswijze haar vertrouwen in de voorzitter van de raad vandaag heeft uitgesproken. Dat vond ik heel belangrijk, omdat we een hele turbulente tijd achter de rug hebben. En dan is het fijn als je weet, je steekt je nek ergens voor uit, dat de raad gewoon achter je staat. Dat geeft je ook weer moed om als burgemeester om door te gaan. De integriteitstoets. Vroeger leek het heel simpel. Als je ergens bij betrokken was, een vereniging, en het werd een onderwerp in de raad, dan werd gewoon gezegd, je verlaat gewoon even de zaal, je gaat even naar het toilet, en dan kom je weer terug bij het volgende onderwerp. En nu? Nu hebben we debatten, we hebben trainingen erover. En het lijkt wel of het een heel moeilijk onderwerp is. Je weet eigenlijk niet meer wat je wel en niet goed kunt doen. En soms denk je wel eens van, kan ik dit wel of dat wel, terwijl het vroeger heel natuurlijk tussen de oren zat. Dat we elkaar erop kunnen aanspreken, op ons gedrag en op onze handelswijze, en dat we elkaar zelf onder de loep moeten nemen, dat is een prima zaak. Echter, we dienen niet gekunsteld hiermee om te gaan. Integer zijn, dat moet gewoon ingebakken zijn. Met betrekking tot belangenverstrengeling, je moet vermijden de schijn niet tegen je te hebben. Dat is al een hele geladen zin, de schijn tegen je te hebben. Wanneer heb je dat? En het is van belang dat we elkaar kunnen helpen en dat er een toetsingscriterium is om dat te onderzoeken, wat dat betekent dat je de schijn tegen je hebt. Dan hoop ik dat wij na deze turbulente tijd weer gewoon aan het werk kunnen gaan met de ervaringen die we nu hebben opgedaan. Dat was het.